Hart voor de Sport. In deze co-productie van RTV Borne en de Bornse Courant speciale aandacht voor de vrijwilligers. Mijn naam is Remco Wigger. Ik ben sinds vele jaren al lid van de korfbalvereniging hier in Borne. Sinds een aantal jaren ook echt actief in de jeugd. En op dit moment train ik de E1. Onze E1 dat zijn kinderen die in de leeftijd van 8 tot 10 jaar. En het leuke van die leeftijdscategorie is dat we ze nog veel kunnen leren. Hè? Dus, het korfbal is in het beginsel best een redelijk moeilijke sport. Maar we kunnen zoveel leren. Hè? Het vangen van de bal, het gooien, de spelregeltjes erbij. En dat maakt aan de ene kant maakt het wel een hele mooie uitdagende taak voor de trainer en de coach bij de jeugd. Ik ben ooit zelf begonnen met de korfbal jaren geleden. Zat ik zelf nog op de basisschool. En toen hadden we ook schoolkorfbaltoernooien. En op die manier ben ik ook aanraking gekomen met de korfbal. Er werd toen wat gescout zeg maar, vanuit de vereniging bij de lijnen. En ze zeiden van, nou, je kunt wel redelijk een bal gooien en vangen. Misschien vind je het leuk om eens een keer te komen trainen. Nou, dat heb ik toen ook gedaan en ik vond het dermate leuk dat ik ook gewoon ben doorgegaan met, met wedstrijden, met trainingen. En dat doe ik nog steeds met heel veel plezier. Nou, ik heb zelf ook uiteraard heel lang gespeeld. Ik speel nu nog steeds, ook in de midwekencompetitie. Dat betekent dat we wedstrijden spelen op de dinsdag of de woensdag. En voorheen heb ik ook in de selectie gespeeld. En dat hebben we jaren gedaan. Het waren ook wedstrijden, dan speelden we landelijk. En dat betekent ook dat we wedstrijden hadden in Den Haag, in Leiden, in Drachten. Dus dat, aan de ene kant is dat fantastisch. Hè? Je hebt echt leuke ploegen en je speelt op kwalitatief hoog niveau. De ballen gaan snel in het veld. De wedstrijden zijn, die zijn echt leuk om te spelen. Nu doe ik het iets rustiger aan, hè, dus de midweek. En daarnaast dan train en coach ik de jeugdploeg, of een jeugdploeg. En dat doe ik met veel plezier. Ik moet zeggen, het is een hele leuke ploeg. Ze hebben heel veel potentie en ik vind het echt leuk om te doen. Ik ben zelf redelijk fanatiek, dus ik, ook tijdens wedstrijden zeg maar, dan ben ik nog eens een keer wat feller op de jeugd misschien. Maar ik moet altijd wel in de smies houden dat het om kinderen gaat. En dat ze het echt leuk moeten blijven vinden om te korfballen. En dat staat voorop voor mij. We staan met de E1 op dit moment op de eerste plek. We hebben in de zaalcompetitie hebben 8 wedstrijden gespeeld. Dat betekent dat we er nog 4 moeten. En we staan nu 1 punt los van de nummer 2. Vandaag hebben we ook tegen de nummer 2 gespeeld. Die hebben we gewonnen met 7-3. Dus het was voor ons een erg belangrijke wedstrijd vandaag. Zouden we hebben verloren, dan hadden we het kampioenschap niet meer in eigen hand. Maar dat hebben we gelukkig niet gedaan. Gewonnen met 7-3. En dat betekent dat we alles nog in eigen hand hebben. En mochten we die andere 4 wedstrijden gewoon spelen, zoals we de andere wedstrijden ook hebben gedaan, dan ben ik ervan overtuigd dat we met het ploegje gewoon kampioen worden dit jaar. Kunnen de jongens die kunnen proberen de rol te nemen. En dan mag hij niet worden overgenomen. Dus hou die rust maar in. Hou die rust maar in het spel. Als er een dame onder de korf staat, kunnen de jongens de doorbal proberen te nemen. Staat er een jong. Sterk blijven, hè? Ja, je speelt goed. En ook in de verdediging moet je zorgen dat de gedachte dat vanaf die eerste telde bij hebben. En goed blijven houden. Goed blijven. Nee, dat is weer een kans. Als we kijken naar de jeugd, dan is dit het ploegje waar ik dan zelf train. Dan wordt dit het kampioenschap, zeg maar, wat dan nu steeds dichterbij komt. Dat hebben we ook meegemaakt voor de zaalcompetitie. Als we kijken naar hoe de jeugd speelt bij de korfbal, dan hebben we na de zomervakantie spelen we een verkorte veldcompetitie. Daarna spelen we een hele zaalcompetitie bestaan uit 12 wedstrijden. En dan na de zaal gaan we weer aan het veld toe. En dan spelen we weer een verkorte zaal of veldcompetitie. En dan is het aansluitend weer de zomervakantie. Nou, we zijn voor de zaalcompetitie zijn we ook kampioen geworden met dit ploegje. Ik vind het leuk. Hè? Je ziet de groei bij die kinderen. Iedere week leren ze weer dingetjes bij. En zolang ze dat blijven doen en wat ik net zei, zolang ze het plezier houden in het spel, nou, dan is mijn doel bereikt en dat gaat goed. Bij Groen Zwart hebben we, ik denk als we kijken naar de club zelf, hebben we een hele mooie club. We doen heel veel voor de jeugd op dit moment. Er zit ook echt een leuke groei in. We hebben wel een paar jaar gehad dat het wat moeilijker ging. Maar als we nu kijken naar hoe het nu gaat met de jeugd, dan hebben we daar echt een groei. En dat is leuk. Als we kijken naar de eetjes bijvoorbeeld, dat zijn viertallen die spelen. Maar op dit moment hebben we al 8 spelers bij de E1. En als we dan zometeen doorgroeien naar de D2, en dat willen we eigenlijk na de zomervakantie gaan doen, ja, dan gaan we ook door naar een 8-tal. En dat betekent dat we 2 vakskorfbal gaan spelen. Nou, 8 spelers betekent eigenlijk wel dat je een groepje moet hebben van 10 kinderen. Dus we zouden graag nog 2 kinderen erbij willen. En dan betekent dat we een goede basis hebben voor het D-team. Ook bij de E'tjes, E2 bijvoorbeeld, hebben we een leuke groei. We hebben ook een grote ploeg. De F'tjes gaan we ook weer mee beginnen. Dus als we kijken naar de jeugd, dan zit er gewoon weer goed groei in. En dat maakt het wel heel leuk om te doen ook.
Korfbal is een hele sociale sport. We doen ook veel naast de wedstrijden. Het clubhuis, we hebben een eigen clubhuis aan de Haarseloze straat met eigen sportvelden ook, kunstgras. En we doen veel voor de jeugd. We organiseren filmavonden, we organiseren playbackshows en de bingo voor de jeugd. En we hebben heel veel leuke activiteiten naast het korfbalspel zelf. En dat maakt het voor die kinderen leuk. Het bindt ze ook en ook de ouders die zijn echt enthousiast en dat maakt het leuk. Ik denk dat de korfbal nog steeds bestaat over 5 jaar. Het is een hele leuke sport. Het is een technisch misschien wat moeilijk voor de jeugd in het begin. Hè. De regeltjes zijn vrij gecompliceerd. En ik moet zeggen dat de KNKV daar ook wel over nadenkt. Zo zijn er continu wat wijzigingen in de spelregels. Bij de F's mogen ze nu bijvoorbeeld ook verdedigd en schieten. Dat was voorheen niet toegestaan. En we zijn aan het kijken naar de vereenvoudigingen van de regels om voor de jeugd wat toegankelijker te maken. Hè, dat ze wat meer scoren en dat ze wat makkelijker in het spel rollen. En de regeltjes die komen dan later wel erbij. Het is belangrijk dat de jeugd plezier houdt in het spel. En dat krijg je alleen maar voor elkaar als ook een beetje het spelletje snappen. En dat moet maar werken. Dat doet de KNKV op een goede manier, denk ik. Ik zou vooral willen zeggen dat de korfbalclub een hele toegankelijke club is. De kinderen gaan allemaal erg leuk met elkaar om. De ouders zijn allemaal heel erg enthousiast. We proberen het voor de kinderen zo leuk mogelijk te maken. We kijken uiteraard naar het spel. We proberen ze zoveel mogelijk techniek bij te brengen. Maar daarnaast vergeten we niet dat sporten leuk en vooral leuk moet zijn. En als we een keer een wedstrijd verliezen, dan is dat vaak voor de trainer gefrustreerd. Zeg maar. Die staat langs de kant aan die kinderen. Die zijn na 5 minuten zijn ze alles weer vergeten. En dan moeten we altijd in het achterhoofd houden. Hè, we moeten een leuk spelletje spelen. We moeten dingen leren. En plezier houden in de sport. En dat geldt eigenlijk voor iedere sport. Of het nou korfbal is of voor een andere sport. Maar korfbal is een leuke technische sport waarbij we veel kunnen bijleren.